Het is namelijk zo, Arie van der Henriek, die had wat leuks in de aanbieding, hè? Dan kunnen we de accu-controle, want wij hebben vorige keer een shunt ingebouwd, hè Fred? Nou, we hebben de shunt een beetje verbouwd. Hier is de batterij en hier is de laadkant. Ja, maar als je 2 keer 200 hebt aan de accucapaciteit, ja, dan blijft het 200. Deze accu heb ik gelicht, deze. Die heb ik gelicht, deze. Nou, hij zit erop. Hij zit erop. Goedemorgen, weer een nieuwe klusdag. We gaan vandaag klussen op de Henny. Fred heeft allemaal klusjes te doen. We gaan even kijken wat Fred allemaal te doen heeft vandaag. Zo, goedemorgen Fred. Goedemorgen. Je hebt allemaal klusjes vandaag te doen. Ja, ik heb allemaal klusjes aan doen. Wat gaan we doen? Ik ben aan het zagen. Ben je aan het zagen? Het is namelijk zo, Arie van der Henriek, die had wat leuks in de aanbieding, hè? Ja. Dus die had in de haven-app iets online gezet en daar hebben we op gereageerd. Want die had een multicontrol oven en een, ja, ja. Dan kunnen we de accu-controle, want wij hebben vorige keer een shunt ingebouwd, hè Fred? Ja. Die zit hier. Die hadden we toen bij Ali besteld. Voor mij bij Ali. Maar goed, we hebben nu van Victron. En dan deze die gaat weer naar Fred zijn vriend toe. Dus die gaan we niet weggooien. En oh ja, wat we ook nog hebben gedaan Fred. Ja, die hebben we ook nog. Internet gedaan hè. Voor de tv. Ja, want je had Digitenne. Ja. Dus... En dat abonnement heb je nu opgezegd. Ja. En je dit hebt nu, werkt, ja. Je hebt nu tv via internet. Dat werkt veel beter. Ja, via de telefoon. Ja. Alle zenders, dus. Maar we gaan die shunt gaan we dan, dit gaan we erin zetten. Ja, ik zag. Oh, jij bent al een gaatje aan het boren geweest. Ja. Oh, kijk. Maar hij is, Hij past niet. kijk. Dit links en rechts gaat goed. Moet een beetje bijzagen. Gewoon een beetje veilen of zagen. Ik weet niet hoeveel het is. Ja. Ja, want die moeten Het is netjes, precies dat printplaatje is het. die moeten netjes inpassen. Het is precies dat printplaatje. Nou, dan knippen we het stukje van het printplaatje af. Dus het is of weer een beetje met dat ding een beetje rom hoor. Ja. Met die fijn. Of Ja. met een vuil. Het ligt eraan hoeveel het is. Ja. Nou ja. Het is het net niet. Ja, want nu moet je zeg maar zonder deze moet je elke keer die kast open doen, kijken of je Ja, de walstroom ja, hebt. ja. Nou kun je het straks kun je het gewoon daarop zien. Maar je kan ook zeg maar jouw Ja, nu zie je het ook ampère even niet. instellen. Ja. Maar nou kwam ik er ook achter als je hem... ik had de kachel aan staan. Ja. En dan zet ik hem hier op off. Ja. Maar dan is ook echt alles off. Ja, dat Dan is ook je 220 off van de hele boot. Ja, dat klopt. Ook al heb je walstroom erin zitten, is alles uit. Ja, klopt. Dus alles loopt. In principe Ja. loopt heel je stroomvoorziening altijd via je Victron. Doet hij wel Ja, alleen laden is Dan gaat dat. hij alleen nog laden. Ja, dat klopt. Maar dan heb je geen... maar je gooit eigenlijk heel je stroom van je boot ook af. Ja, Zo. klopt. Want ik kwam ook achter, want ik zet hem even uit. En toen, ik denk, hé. Ja, dat doet hij alleen nog maar de accu's laden. Meer Ja, dat niet. klopt, ja. Een klein kruimeltje moet er hier nog. Ja. Nou, dan gaan we even aan de klus. Ik denk dat we eerst even koffie gaan doen. Koffie. Oké, dan maar nog een stukje af, zie je? Ja. Heel weinig, maar... Ja. Maar als je hem laat zakken, hoef je maar één kant eraf te halen, hè? Ja, je bedoelt als je hem zo laat zakken of stijgen of zakken. Ja. Ja, dat snap ik. Dat Ja. wel. Ja, dan is er nog een heel stukje als je zo kijkt. Ja. Is best nog een randje. Even vasthouden, even met een pennetje aftekenen. Ja, een potloodje. Want dit is eigenlijk precies de maat van die printplaat dan. Kijk, heb ik hem erop zitten. Ja, hè? Ja. Moet ik een stofzuiger erbij houden? Ja, ik heb hem hier wel klaarstaan daarvoor. Maar je hebt je stuur er ook afgehaald. Hè? Je stuur. Ja, en die had ik er al af, hè. Oh. Want ik leg elke keer eronder en de bedrading ben ik elke keer bezig. Ja. Ik kan alleen niet zo heel veel doen, Fred, want ik heb iets in mijn schouder. Ik moet morgen een scan maken
Voor mijn schouder. Ik heb mijn arm niet zo goed gebruikt. Ja, maar ik dacht ook dat jij, ik was bang dat je een afgescheurde pees zou hebben. Dat denk ik ook, ja. Want dan ben je klaar mee. Ja. Dat heeft mijn maat ook. Maar zijn pees die schiet in je rug weg. Zo moet zeggen, zoiets raars. Nou, Dan moeten ze hem opvissen weer. Ik was iets boven in de machinekamer echt iets aan het losmaken. En toen schoot het in mijn arm. En daar heb ik nu al een maand last van. Dus nu gaan ze een scan maken. Ja, gaan we lekker scannen. Ja, die scan zelf heb je niet zoveel last van. Heb je minder last van je arm, denk ik. Maar ik ken ook helemaal niks met mijn arm. Ik heb wel, de stofzuiger kan ik wel vasthouden. Ook een leerdeel, hè? Ik zeg ook leerdeel, hè? Jij hebt een zakzuiger. Zeg, voor de doe-het-zelf is het ideaal. Wat een Lidl. Ja, natuurlijk. Voor de dingen die je eigenlijk, Nou ja, ik heb eigenlijk een jaar niet gebruikt bekend. Die heb je een keer nodig. Je gebruikt ze nooit. En het is een dingetje, ik geloof dat je iets van €25 betaalt voor dat hele ding. Ja, alleen die accu is los. Voor die trilzaag. Ja. Maar ik heb ook die pomp besteld. Die hè? heb ik hier. Die heb ik ook. Die compressor ook. Ja, die heb ik ook binnen. Je kan je luchtbed mee oppompen, je fietsbanden, alles allemaal met dezelfde accu. Ja. En dat ding kost ook iets weer van iets van 35 of 30 euro geloof ik. Dan heb je nog digitale uitlezing ook. Oh, en met deze accu, die zit dan nu daarin? Ja, en die zit in je accuboormachine ook dan, hè? Oké. Als je die koopt van de Lidl, en alles Geweldig. van Parkside. Ja. Ja, en wij zijn hobbyisten. Ja. Dus het ligt meestal een jaar in de kast en Ja, dan heb je het wel. We letten ook wel een beetje op de lijntjes. Ja. Even kijken. Dat is er niet te doen. Nou moet die passen dan. En dan zou ik wel weer de stroom uit moeten zetten dan. Ja. Nou, dat geeft niet. Nou zou die moeten passen. Kijk. Ja. Ja. Goed. Dan ligt hij mooi erin. En dan moeten we eerst dat scherpje erop schroeven. Ja, deze moet er eerst Ja. ja. Gaan draaien. Dus met de hand te schroeven al. Ja. Een plaatje. Ja, maar dat geeft niet. Dan halen we even vuiltjes erin. Het is maar net allemaal. Een printplaatje. Hij zit erin. Hè? Netjes. Stekker erin. Gaat het man? Moet ik daar weer wat aan veranderen? Ik had het zo gemaakt dat ik het kon schuiven weg. Dat gaat nog. Ja. Even kijken hoor. Hoe zit die? Zo. Ja. Dan moet ik dat iets veranderen. Ik zit met dat stekkertje nou. Oh, hier moet ik moet daar een stuk uit halen. Ja, maar wacht even. Dat stekketje kan je er gewoon onder vandaan ook erin moeten houden. Beneden vandaan. Ja. Toch? Ja, maar anders moet ik gewoon een stuk daar even uithalen. Joh. Nog beter. Waaruit? Hieruit, uit het hout. Oh, zo bedoel je? Ja, dat ga ik wel even doen denk ik, ja. Oh, dat is wat makkelijker zeg maar. Ja, want ik heb hem zo gemaakt. Hij zit met 2 schroefjes. Ja. En als ik er in wil wezen, dan hoef ik ietsje te schuiven en dan til ik hem op. Ja, dat gaat dan niet meer. Dan haal ik hier een stuk uit. Nou, hij past er niet helemaal. Dus we hebben even tenminste Fred heeft er een hoekje uitgehaald. Maar jij had het over Herman hè? Over zwerven met Yuki. Ja, Yuki. Wat zei je nou? Nou, die ging zijn dashboard, die wou die daar hebben. Ja. Maar hij wou al die kabels vast laten zitten. Dan had hij een sleuf gemaakt zo. Hier door de hoek heen zo. En dan pakte hij hem zo helemaal breed en dan zette hij hem zo erop. Ja, dat kan ook. Dat kan ook. Je kan ook alle draden losmaken. Nou Herman, als je het ziet, we hebben het er even over. Hé, maar hij zit erin. Hij zit erin. Dan een stekkertje weer erin dan. Ja, maar ja. Ja, dat is nou zo makkelijker moeten gaan. Ja. Ja, zal ik hem even vasthouden? Dan doe ik ook nog wat. En kijk. En nou zou ik moeten gaan dan. Ja. Ja. Oké. Nou, die kan eruit. Dus die is minder erg die. Oké. Ja, die zit erin. En dat is wel mooi hè, want je hebt nou deze hier hè. Ja. Maar hier komen daar ook nog 2 meters hè. Ja. Watertank. We gaan namelijk ook tankniveaus in de watertank en in de brandstoftank maken. Ja. Dat is de planning.
En dan Hoef je niet elke keer het luik uit te komen doen. hier 2 meters. Eentje voor de diesel, eentje voor het water. Ja. Maar dat wordt een klusje voor de volgende keer, denk ik. We gaan eerst even dit doen. Want we hadden nog meer klusjes, hè? Want je wil ook nog buiten een gat boren in je boot. Ja, ik moet nog een gat door in de boot boren nog, ja. Want dat staat ook een beetje raar, maar dat laat ik dadelijk zien. We gaan eerst even dit werken krijgen. Dit is nou klaar. Want we moeten daar die oude shunt weer uit, hè? In jouw accu. Ja, dat is ook nog een dingetje weer anders. En dan moeten we weer gaan MacGyveren. Ik hoef niet meer te zagen. Maar dit is klaar. Dat is klaar. Die werkt. Deze die moeten nog wat Ja, verder in. maar die kan nu nog even eruit. Die zit vrij, hoe moet ik het zeggen? Ja. Nou, ik denk dat hij een beetje te strak zit. Ietsie wel, ja. Ik ben met mijn rattenstaart al bezig geweest. Oh. Ik denk dat hij er nog een keer doorheen moet. Ja, dat denk ik ook. Hij moet er nog een keer doorheen. Ja. Nou, we hebben even koffie gedronken. Maar dit is jouw startaccu, hè Fred? Dat is, ja, dat is Die dat. geeft aan 27,3. Ja, Maar dit is jouw lichtaccu. die zit Maar- op de lichtaccu. Maar die zit maar op 1 accu. Nee, op 2. Op 2, ja, maar op 12 volt. Ja, maar ik heb een omvormer. Ik heb een Ja. Victron omvormer. Ja, Daar doe je 24 in stoppen ja. en dan komt er 12 uit. Omdat het dan een betere belasting van je accu's is. Ja, dat is voor je radio. Ja, maar voor een radio en als je nog iets van 12 Ja. volt dingetjes hebt. Maar deze meter moet dadelijk ook Die zou ook op 24 volt aan moeten geven. ja, hoger geeft hij dan, maar dat zou ik aan kunnen zetten. Deze moeten we ook het draadje omzetten. Ja, dan zou ik hem om moeten zetten ook, ja. Nou, moeten we dat doen. We zijn toch bezig. Dan zou ik die op de 24 moeten zetten, We ja. hebben toch niks te doen. Maar hier komt dan ook waarschijnlijk, hier komt die spanning te staan dadelijk van. Hier komt eigenlijk de spanning op van het shunt en het gebruiken en noem maar op. Ja, En we moeten wel zorgen dat de accu's vol zijn. ja, maar de Want hij- acculader. Want hij staat nu op float, hè? Dus de accu's zijn in principe vol. Ja, Dus als we deze aangesluiten staan zijn de accu's vol. ja. En dan gaan we de walstroom eraf halen en dan zien we het percentage naar beneden gaan. Maar het is ook zo, die Victron zit Ja. een acculader van 30 ampère zit er in die Victron. Ja, En die laait ook je startaccu voorbij, want er zit een diodebrug tussen. ja dat snap Dus ik. eigenlijk, als je startaccu's vol zijn, Ja, dan gaat hij juist stroom geven aan je lichtaccu's ook. Hè? ja oké. Ja. Nou ja, we gaan in ieder geval Ja. we gaan die oude shunt er tussenuit halen. En we gaan deze shunt, die gaan we ertussen zetten. Ja. Ja. Ja? En dan moeten we een draadje daar vandaan Ja. naar jouw accu's toe. Ja. Netjes. Ja, ik heb er een kabel gehad, maar die leg je maar open, want ik ben bezig met die bedrading. Nou ja, dat doen we. Dan leg je maar open. Dan kan hij er gelijk in. Dus. Nou, deze zit erin. We hebben erin gedrukt. Dit draadje dat moet dadelijk naar de shunt toe. En die shunt, die leg hier. En die gaan we even tussen de accu's friemelen. Ja, dat is weer altijd een sneaky operatie, vind ik altijd. En dan hier moet ook een plusje op komen, hè Fred? Ja, die heb ik al. Die zit daar ook. Oh ja, oké. Dan halen we die, kunnen we die hierin douwen. Eerst maar even deze tussen zien te krijgen. Want ik weet ook niet meer hoe we dat daar gedaan hebben. Nee, dat weet ik ook niet meer Maar dat precies. Nee. komt goed. Zo, kijk, er staat een mooie DAF. Ja, dit is de kabelgoot. Ja, dit hebben ze ook gemaakt, kijk. Wat is dat? Ja, dit komt tot uit die goot. Oh, Dus daar ben ik een beetje mee bezig. Om dat allemaal een beetje ordenen. een klein beetje te ordenen, ja. Ja. Hier moet die kabel van, hier zou ik die kabel van die dingen ermee kunnen nemen dan. Van die shunt eigenlijk dan, hè. Ja, die kennen we. Die kan mee, Ja, die kennen we niet goed. als je erbij kan. Dat wel. Zo dik is hij niet. Een kabeltje. Nee. Dan zeg ik. Ze hebben zoveel gekkigheid uitgehaald met zoveel kleuren. Maar die gele is helemaal niet aangesloten. Nou, weet je waar die zit? Die zit hier in die kabelboom van die acculader. Oh, nou, Fred heeft alle sleutels uitgezet. Die Victron staat uit. Nou, dan gaan we kijken Even kijken. om dit weer eraf te halen. Nou, Fred haalt even alles los. Nu best wel heel breiwerk, hè? Dat hebben we zelf in elkaar gebreid. Ik ben nooit zo gek op accu's sleutelen. Nee. Omdat de amperages nogal hoog zijn, hè? Ja. Maar alles is eraf, hè? Dus we kunnen. Oké. Kijk, hier zit je dicht bij de plus, daarom. Dan moet
Moeten we vanaf blijven. Min is het minder gevaarlijk als een plus. Ja, ja. Oh, oké. En dan moet... Een poetslap hebben of zo. Even kijken hoor. Ja, dat kan ik ook doen. Even kijken, waar had ik een... Of een poetslap om die... Ja, ik had een dikke... Een lap liggen, ja. Ja, in je kist. Had ik een kist liggen? Ja. Oh, hier nog een, ja. Ja. Ja, ik had daar een Ja. dikkere liggen. Even kijken. Ik ga stekkers hier ook even proberen er netjes af te halen. Deze zeker. Ja. Ja. Dat is van die andere. Ja. En een plusje moet eigenlijk hier eraf halen, zeker weer deze. Dus dit is dat plusje. Ja, die moet je laten. Die moet je bij die andere die heb je weer weer nodig opzetten. dadelijk. Ja, dat is zo. Het enige wat nou nog vast zit is de plus en dat accuklemmetje daar. Dat is 12, 13 denk ik, of niet? Die daar zit. Zo te zien. Op de pool zelf, die moet ik even losmaken. Ja, die moet je er even afhalen en dan hebben we het hele zootje naar boven. Deze. Ja, los. En die accuklem heb ik een bout. Ja. Die moet ik even losmaken nog deze. Dit is de oude shunt. Dit is die andere. Ja, Hier hebben we een bout erheen gezet. Op die klem. Ja, die moer, ja. Maar deze is dikker, zie je. Ja. Dus we even kijken hoe of wat. Want dan kunnen we deze ook doorboren. Deze kunnen we doorboren. En dan kunnen we hetzelfde Deze zal wel een beetje vastzitten natuurlijk. Hè? als die. Dan krijg ik dit nooit los. Die heb ik in de werkbank vastgezet. Dan ook hier even een tangetje of zo. Krijg ik zo natuurlijk niet los. Ik zou eerst even het plusje even eruit schroeven. Welke? Ja. Ja, die even eruit. Ja. Een klein schroevendraadje. Ja, dan moet ik wel eventjes iets opzetten, zou ik maar zeggen. Dat is geen kruis hoor. Hm? Je hebt is dat kruis? Ja? Ja. Nou, kijk maar. Ja. Mini kruisje is het eigenlijk. Ik heb hier een nooddingetje. Dit is de ene shunt. Een nood... Kijk, hier ga ik dingen tussen zetten, Erik. Hier. Ja, even voor de veiligheid. Hier moet ik ik moet hier die moet ik doorknippen. Ja. En een los, zeg maar een 1 of 2 ampère rekening tussen zetten. Oké. Voor nood. Want als die ooit wat zou raken, dan is het feest, hè. Ja, ja. Dan heb je de volle amperage op die draad. Ik weet niet of je dat gezien hebt, maar een feestje heb je dan. Nee. Dan sloop even dat onderste eraf. Huh? We zijn van de firma Sloop vandaag. We hebben die steuntje niet nodig. Nou, we hebben de shunt een beetje verbouwd. We hebben deze doorgeboord. En hebben we een bout ingezet met een koperen ring dat hij goed vast zit. Nu kunnen we deze op de accu zetten. En dan hier moet één draadje, maar even kijken welke. De eerste, de B, de A. Naast de connectortje geloof ik, dan moet ik het schemaatje even pakken. Ik dacht de eerste. Die andere mag nog een andere accu op. Nog boven. Ja, want hier staat op batterij. Ja. En hier staat op laadkant. Ja. Ik weet niet of je het kan zien. Hier staat batterij en hier staat laadkant. Dus dan gaan we deze direct op de accu zetten. En dan hier komt dan de minkabel op. Zorg altijd dat er een goede verbinding blijft. Ja. De eerste naast de connector is het. Deze. Ja, daar zit een plusje op dan. Die kan er zo op. Zo. Ja? Ja. Zo zit hij hartstikke mooi toch? Ja, zo zit hij perfect. Of moeten we in de rond te draaien dat we de andere kant op gaan? Is dat gunstig? Wat? Zo. Ja, maar heb je nog genoeg ruimte voor je kabels? Ja, die kan je hier mooi erin zetten dan. Ja, zo is hij mooi dan. Kijk, 12, 13 was het. 11. Ja, een hele rare maat was het, ja. Het is eigenlijk altijd 12, 13 normaal. Ja, dit is 11. Ja. Ja, een hele bijzondere boot. Ja, zonder de accu denk ik. Maar met die gelaccu's is dat nou... Maakt het niet uit als ze zo scheef staan. Als je bij Victor kijkt, die staan bekant onder de 30 graden. Ja, waarschijnlijk maakt het niet uit met een gel niet dan. Oh, ik heb geen idee. Met een loodaccu zeker wel. Hè? Een vloeistofaccu.
zou het heel ongunstig zijn. Ja, dan loop je doppel leeg. Ja, dan gaat het helemaal niet goed, want er staat de ene kant droog. De ene celkant. Hè? Ja. Oh. Vast is vast. Dat moet wel goed vast, hè? Ja, maar ja, wat zeg ik? Hij moet wel goed vast, ja, maar... Ja? Ik zeg, er zit ook een manier... Je zit er, Net voor het afdraaien zit hij vast, hè? je zit er Ja? netjes op. Ja. Nou zou ik voor het mooie... Ja. Zou ik eigenlijk die mengkabels die er zitten... Ja. Zou ik eigenlijk gewoon ringen op moeten zien te krijgen. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dat zou het mooiste zijn. Wat is dit? Dat is een plus zeker dit. Ja, die mag niet tegen die min aan. Nee, dat mooi niet. Hè. Dadelijk even tie rippen dat hij daar vandaan blijft. Of hem Of hij andersom. mag er overheen, dat kan ook, hè? Kijk dan nog te kort. Zit dit taai heb je weer in de weg. Die moet die kant op, deze is vast. En hier heb ik lengte, hier heb ik lengte. Dus die zit in de weg, denk ik. Nou, het zit nu beter als dat het zat voor me. Want hier zat ik het liefst 2 ogen aan gehad, hè? En dan op die moer. Ja. Dat is mooier, hè? Ja. Zoals het nu zit natuurlijk. Nee, dan moet het wel gaan, toch? Ja. Ja, zo. Even kijken waarom. Ja. Je kan alleen niet te veel kracht zetten, hè? Hij draait wel. Dat is wel lastig. Oké. En nou zou eigenlijk Plus erop. de plus erop mogen dan. Dat plusje, dat kleine plusje moet er dan op. Kleine plusdraadje. Hier moet dan een zekeringetje wil ik ertussen hebben. Ja, daar komt een zekering tussen. Ja. Zit die vast? Dat is die. Ja. Die zit ook vast dan. Dat is een stekeltakkie. En het oranje dingetje moet je indrukken om eventueel de draadje eruit te halen. eruit halen. Oké. Dus dan gaan we die draad gaan we daar door de vloer, door de kabelbaan en dan gaat hij erin en dan zou hij moeten werken. Zou die moeten werken? Flippie is een beetje verbogen. Een kabeltje gaat hier naar beneden. Je moet ook daar gaan een Je moet omhoog, zie ik. beetje tijrippen. En dan Ja. gaat hij hier door de kabelbaan, zo. Ja. En dan Als gaat het allemaal hij weer netjes dicht is, dan, dan gaat hij de shunt in. dan zou hij er nu in moeten kennen dan. Ja. Ja? Ja, zit erin. Die zit erin. Oké. Dus je hebt nu zware spanning dan. Als het goed is. Ja, ik heb hier spanning. Je hebt al wat. Je ziet al wat. Ja, ik heb hier spanning. Geef je aan. 27,6. Kijk. Ja. Ja, dat zien we straks wel even. Ja. Voorlopig Zeg je doet van hij gooi hem even dicht? Ja, ik zou gewoon eerst de kabelbaan. Wat moet je Ja, doen? ik moet die kabelbaan heb ik nog aan me lopen leggen. Oh, daar ik ben je al ik mee ben bezig. ermee bezig, ja. Oh, je bent aan het ordenen. Ja, ik ben de verschillende kleuren er aan het Nou, uitzoeken. dit werkt, dus nu kunnen we deze weer aanzetten. Die zou weer aan moeten Deze kennen, toch? sleutels moeten aan. Ja. Is dat eronder of is dat erboven? Alleen deze eigenlijk maar. Dus van de lichtakjes. Ja. Oh, maar deze moeten we ook nog. Ja, die zou ik ook misschien nog even kunnen veranderen. Nou, ken je aan. Victron kan aan, hè? Ja. Ja. En dan zal je hier gelijk dadelijk zien dat hij op gaat lopen. Ja, nou gaat hij aan. Nou gaat hij misschien omhoog. Iets. Ja, maar hij is natuurlijk vol, hè? Hij staat te knipperen, denk ik, daar weer. Hij betekent dat hij hartstikke vol is. Hij staat hier floot. Ja. Ja, hij knippert. Dus hij laait helemaal niet nu. Want hij geeft... Oh, die staat uit natuurlijk. Ik zit niet te kijken. Ja. Ja. Een 27,8 geeft hij. Ja, dat is mooi. Dat is goed. En charge. Dat is goed. Dat is goed allemaal dan. Dit is goed, dat is goed. Hier? Per uur. Oh. Hier moet je ook je batterij Ja, het is nu ampère. 200 dus. Dat was 200. 2 hè? keer 200. Ja, het is 1 set van 24. Ja. Vol onder 200, hè? Ja, maar als je 2 keer 200 hebt aan de Ja. accupaciteit, Ja. dan blijft het 200. Omdat het 24 Omdat volt het 24 is. Als je 12 volt is. volts hebben, dan heb je het dubbele. Ja, dus nu moeten we hier, 200. dus er staat hier nu 75. Ja. Dat zal Ari's accu geweest zijn. Hè? Die zal meer capaciteit hebben. Dus dan gaan we Select. En dat is
plus en min. Ja. 200. Ja, 200 ampère uur. Ja. Oké. Ja. Dan heeft hij hem opgeslagen. Ja. Dit is je spanning nu dan? Ja, dit is de spanning. Hier is gelijk lager, hè? 26,8 geeft hij dan. Ja. Oh, laden geeft hij nu aan. Ja. Knippen die. Accu laden dan. Ik ben even aan het kijken, hè, wat er allemaal op zit. Ja, hij geeft nu aan een min. Een min van 9. Zal ik eens wat aanzetten? Ja, zet eens wat aan. 2 lampjes hier. Ja, nou gaat hij naar min 33. Nou nog meer? 58. 57. En dan kun je je dingen nog aanzetten hier. Navigatieverlichting bijvoorbeeld. Ja. Ja. Ja, dan gaat hij gelijk min 144. Ja, dat zijn natuurlijk 5 lampjes. 4 lampjes. Ja. En toplichten erbij. Dan gaat hij nog Dan meer. gaat hij nog verder een min in. Ja, dat klopt. Oké, en dan hebben we nog, even kijken wat hebben we nog meer voor opties. Ampère uur, maar die moet hij nog berekenen, denk ik. Ja, Procenten moet hij nog berekenen. dan zou je waarschijnlijk je wolstekker er misschien uit moeten gaan trekken dan. Ja. Nou, deze keer weer dicht. Maar dit ga je allemaal ordenen, hè? Ja, ik ga die kabelgoot Ja. weer, daar ben ik mee bezig. Ja. Ik had die goot open. Ja. Ik ben nog steeds bezig met draden eruit te halen die eigenlijk, Ja. dat je zegt van ze gaan nergens naartoe. Ja. En, Maar voor die accu, voor die min, hè? ja, Dan zou je ook eigenlijk zo'n verloopplaatje moeten hebben waar je al je kabels op kan zetten. Met ogen. Weet je wel? Ja. Het is allemaal een beetje rommelig bij elkaar. ja, die minnen. Ja, Ja, daar ben ik ook niet zo gek op. nee. Die plussen, daar gaan nog wel dan, maar dat is ook niet eigenlijk alles. Maar... En deze accu die heb ik gelicht, deze. Die heb ik gelicht, deze. Ja, Hier heb ik hout onder gezet, extra. ja, Want ze kenden niet in de originele accubakken, want daar hebben ze een plank, balken opgelegd. ja. Maar hier zit mijn motorsteun. Ik had echt een idee. Oh, hij stond die op motorsteun. het motorsteun. Kijk, ja, je kan het Ja. niet zien, denk ik haast. Dus slaat je accu door. Ja, dat zal natuurlijk niet gebeuren. Maar ook is het helemaal niet gunstig omdat je bepaalde trillingen de verkeerde kant op gegeven. Elke motor die heeft trillingen natuurlijk. Nou ja, dit hebben we aangesloten. Ja. Dit is klaar. Voorlopig. Dus dat kent luik dicht. Dan gaan we even kijken hoe dat in het boekje staat. En het zonnetje schijnt buiten. Ja. Moet het daar ook nog even een gat boren. Ja, nou, 2 gaten. Ik moet eerst van binnen vandaan boren nog. En ik heb een isolatie zitten. Dus ik moet eigenlijk een groot gat boren, denk ik, of niet? Ja, want we gaan Fred's kachel op de originele manier naar buiten brengen met uitlaat. Maar dat gaan we dadelijk doen na de koffie. Koffie. Ja, helemaal mooi, hij is ingesteld. Je kan hier aflezen 100%. Je kan... Hij heeft 240 uur of zo, weet ik veel. Nou ja, dat is niks. Hier zie je de voltage. Hier zie je het gebruik. Hij is vol. Hier zie je min van 0,5 ampère. Ja. Hier zie je het gebruik min 16 watt. Voltage, ja. Nou, dit weet ik niet wat het is. En hier zie je de 100%. Ja. Dus nu gaan we de walstroom eraf halen. En dan zouden we deze af moeten zien lopen. Ja. Hij is nu 100%. Ja. Dit is wat overzichtelijker, denk ik ook, deze. Ja. Nu gaan we de walstroom eruit trekken en dan gaan we koffie zetten en dat soort dingen. Dus misschien een excuus dat we koffie moeten zetten. En dan laten we deze Even op 100% staan. 100% staan en dan gaan we kijken wat er gebeurt. Even een leermomentje voor Fred. Hè. We gaan de walstroom eraf zetten, maar als je dit knopje naar 0 draait, doe dat maar, dan gaat de walstroom uit. Oké. Nou ja, want je moet niet de omvormer uitzetten, Nee. want dan heb ik geen 220 meer. Draai je maar helemaal naar 0. Zo. Kijk, nu is de walstroom hij uit. Dus je hoeft niet meer naar buiten op de walstroom eruit te ik trekken. heb al gewoon met 220 op de boot, nou toch? Ja? Als het goed is. Ja, want hij zegt omvormen. Ja, dus als ik nou een koffieapparaat aanzet, dan doet hij gewoon. Ja, Dan trekt hij alles uit omvormen dan. ja, nu gaan we Nou, kijken hoe of wat. Ja. Je hoeft niet meer naar buiten te lopen om die stekker eruit te trekken. Als je nu naar de Dus als zeg maar de zon schijnt, Ja, oh. dan kan je deze naar 0 draaien. Ja, dat klopt. En dan krijg je hier de oplader te zien van jouw zonnepanelen. Oké. Dus als ik er nu koffieapparaat aan zet, zeg je water in. Dan doet hij bij. Oh, de boiler zak ervan. Oh. Water, even wachten hoor. Waterpomp, daar gaat hij, Fred. Kun je water pakken? Oh. Ja, gooi hem dan.
Ja, want de waterpomp is ook nog kapot. Ja, ik heb genoeg. Ja? Even het koffieapparaat aan te zetten. Ja, maar ik wil wel echt koffie, hè? Oh, je wilt echt koffie? Ja, natuurlijk. Dat haal ik liever uit de jerrycan. Ja, hoor de omvormer. Ja? Dan staat hij 50 ampère te Ja, trekken. nu gaat hij aflopen. Zie je? Ja, want als je nu naar de amperage zou kijken. Oh, dan kan je de ampère ook zien, hè? Ja? Even kijken. Oh. Ja, dat weet ik niet. Dat staat als stroom. Ja. Ampère. Oh, 63 ampère uit de omvormer trekt hij nu. 63 ampère, ja. Ja, dat is een Senseo-apparaat, hè? Ja. Ja, dat klopt wel. Ja. Ja. Ja, nou zie je het? Maar je moet je accu ook nooit verder dan 60% leeg trekken nu, hè? Nee, maar Want nu dat is niet goed voor je accu's, hè? Tot 60%. Nu is de omvormer klaar. Op wattage. Ja, wattage. 300 watt. Ja. Heel mooi. Nou, gaan we een beetje testen. Zie je het? Hij staat de accu al op 99. Ja, hè? Ja, nou dan in principe werkt het nu dan al. Dit werkt, ja. Die werkt goed, ja. Nou, we gaan met het volgende klusje beginnen. Even kijken. Dat is wel een leuk klusje. Hoe verder onder, zeg jij? Wel dat ik hier nog met een boor in ken natuurlijk. Dit is maar uitlaat natuurlijk. Kwebbeltjes lekker aan het kwebbelen, ik zal het zo even uitleggen. Even kijken, zeg maar eens. Dat is een beetje raar. Hier zitten 2 afsluiters. En dat zijn de uitlaten voor de kachel. Maar dat is niet handig. Want er zijn gewoon afsluitjes, dan kan je natuurlijk geen hitte erheen doen. Dus wat gaan we doen? We hebben hier ook, dit is de oude uitlaat. En Fred heeft hier een nieuwe leggen. En dan gaan we buiten een nieuwe uitlaat inboren. En dat is deze. Dat is een dubbele, die is geïsoleerd. En die komt dan zo, want die moet met het pootje omhoog. Dus we gaan buiten even een gaatje boren. Dan zou ik 16 omhoog moeten. Zit ik hier. Ja. Dan zit hij toch mooi ook. Sinterklaas Nachtigste. Wat? Wat is dat? Dat voor je handen. Gaat niet goed met mijn tanden. Dat is helemaal geen staalboor. Dat is gewoon hout. Ik dacht dat het staal is. Ja, ik heb nog zo'n setje voor me. Nou, die andere was een houtboor, hè Fred? Ik weet het niet wat het was, Nou, maar... een andere erop. Dat hij een beetje in gaat storten. Die andere... Nee, halen. Plan B. Plan B. Nou, even weghalen. We moeten geen olie in het water hebben. Ja. Nou. Ik denk nog een klein stukje. Hè? Ik denk nog maar een klein stukje. Ik denk het ook, ja. Nou, het grove geschut. Zo'n boor had ik vroeger ook, joh. Vroeger? Ja? Dat is heel oud. Ja, die gaan... En dit is nog eentje met geen snel dingen erop zitten, hè? Geen snelkoppeling erop, hè? Ja, maar je kan hem wel langzamer zetten. Er zit een variatour op, hè? Ja, je kan... Het is een stukje antiek, hè? Het knopje draait dan, gaat hij langzamer. Gaan we het weer proberen? We gaan het proberen. Voorzichtig dat hij niet hard ronddraait, hè? En een beetje olie bij, hè? Ja, deze hapert gelijk, hè? Ik denk dat die zout er nu op, hè? Doorheen nou. Olie. Ik zie hem heel snel gaan nu naar binnen.
Ja. Zit er mooi in zo. Ja, toch? Even gaatje stappen. Ja. Oh. En dan moet hij er nog uit. Oh. Wat ben je nou doen? Legt hij bijna in het water. Nou, afgetekend. Jongen. Nou, gaan we een En gaatje dan boren. 2 boven, 1 beneden. Ja. Alsjeblieft. Ja, dankjewel Rob. Ja, Hey, hij nou, is afgetekend al. Nou zitten we met 3 buurmannen hier zo. Drie buurman en buurman. Als je 2-3 mm boort en je haalt zelf toppetjes van FVS. Ja. Met een schuine kop, die vallen dan. Ik heb hele Rob weet het wel, hè? met dingetjes erbij. Oké. Ja. Hij zit erin. Is er, Fred, zit hij erin? Ik zit er ook helemaal erin gelijk. Het gat zit erin. Ik heb even een borensetje wezen halen, want Fred heeft al zijn boren gebroken. En dan, ja. Moeten we dit gelijk meenemen, Fred? Een schroefjes meenemen? Ik weet niet, er zijn natuurlijk alle Jezus lang, hè? Maar ja, Ja, dat maakt niet uit. gewoon. Dat maakt niet uit. Heb je ook een kruisschroef draaien? Die zou ik ook nog meenemen dan, denk ik. Het is echt buurman en buurman hier, hè? Buurman en buurman. Ja. Dan zit ik daar weer tegen mijn hout aan natuurlijk met mijn schroeven, hè? Nee, je moet dat bordje gewoon zo ver boren dat hij net zo lang is als dat. Nee, dat komt wel goed. Nou, we zijn pas een dag bezig. Nee. Nou, even goed schoonmaken. Hè? Dat is drama. Vettigheid is niet erg, maar. Nee. Ja. Ja. Nou, wat zit erop? Hij zit erop. Netjes toch? Ja, dat stinkt beter dan dit gat. Ja. Ja, het gevaar is, hij wordt zo heet. Ja, maar dit gat is ook veel te klein. Ja, daar zat hij. Daar hebben ze en op deze, Ja. met 2 kraantjes, Ja. en een aggregaat, Ja. en een kachel. Ja, dat gaat niet. Met zo, met 2 kraantjes erop. Ja, nou, dat is niet goed. En het is natuurlijk, daar was ik bang voor, dat het zo heet zou worden. Ja. Dat het hier natuurlijk eromheen, kijk, Ja. de roet komt eruit. Ja, daar is helemaal zwart in. De roet komt eruit. Nou, dit is netjes zo. Dat is zo, ja, zo hoort het gewoon natuurlijk Ja. ook. Nou, netjes zo toch? Ja? Ja, prima. Nou, slang erop en dan keer de kast weer dicht. In ieder geval veiliger als hoe het was. Ja, ik moet er wel een ding voor kopen, Erik ook, hè? Een soort isolatiekous. Ja, er moet ook isolatie omheen. Ja, Ja. er moet wel wat omheen. En, Er nog niks omheen gezeten. en de accu's die lopen ook af. Die is nu 90%. Ja. Ja, dat werkt ook goed. Dus ja, dat werkt prima. Ja. Dus eigenlijk als je morgen aan boord komt, moet je gewoon de stroom uitzetten. En dan gewoon even af laten lopen. Ja. En dan kan hij weer een keer weer aanzetten. De walstroom. Dan draaien naar 15. Ja, 16 ampère is eigenlijk. Ik zet hem al op 15. Ja. Ja, en dan die staat, Dat gaat vanzelf. Oh, dan gaat hij vanzelf. Ja, Dan gaat komt hij hij weer. op. En dan gaat hij gelijk bulken. En dan gaat hij bulken. En dan als hij weer klaar is hij weer op. Hier zo op. Ja, dan Wat gaat is dit? Dat is ertussen, hè, absorptie. Gaat hij Ertussen. eerst in de bulk, absorptie en dan gaat hij in de Ja, flow. en dit is dan. Dit is als je walstroom. Ja. Als je geen walstroom hebt. Nee, en dit is Overload. lage batterijspanning en iets van temperatuur. Ja, temperatuur. Ja, ik weet niet of De temperatuurmeter zit erop, hè? Die hebben we gezien. Die zit beneden, waar die twee draadjes. Oké, die ga ik nog even omzetten dan. Ja. Ja, dan heb ik die. Deze Dit is eigenlijk dan de spanning dadelijk van mijn Ja, lichtaccu's en dat van mijn startaccu's. Ja, en deze, moet verschil in zitten, deze ja. moet je even naar 24 volt Ja, die ga ik zetten. naar 24 zetten. En Ja. nu kunnen we hier ook kijken. Volt, dan gaat hij weer natuurlijk, ja. Ampère. En nou, Watt, wat hij gebruikt. nou laat hij 745 watt. Light hier nu. En dit is 18 ampère in de min. Ja, dat gebruikt hij. En hij is nu aan het oplopen. Nou, de spanning gaat weer omhoog, hè? Die zit Ja. op de 20 nu. Ja. Nou, die geeft daar hetzelfde aan eigenlijk. Van mijn zonnepanelen, ja. Ja. Nou, helemaal top. Oké.
Oké. Nou, vond je deze video leuk? Hè? Geef een duimpje, abonneer en laters. En veel plezier met die kachel. Ja, tuurlijk. Doei.